Well, I'd like to take an opportunity to think a little bit more about the challenges of the day we live in. En ik wil deze mogelijkheid nemen om nog wat verder door te denken over de uitdagingen die wij vandaag de dag meemaken. I am convinced we live in an extremely privileged day in history. En ik geloof dat we in, als je kijkt naar de geschiedenis, dat we in een onwijs bevoorrechte tijd leven. Life today is better than it has been for ever practically. Voor vandaag de dag is het leven over het algemeen beter dan ooit tevoren is geweest. And we can talk all day about how privileged we are to live in this day and age. En we kunnen iedere dag wel nadenken en bekijken hoe bevoorrecht we zijn dat we vandaag de dag mogen leven. But one of the things that I think is a privilege is that we can have the economic freedom to pursue what is meaningful in life. Maar een van de mooie voorrechten is in mijn idee dat we de economische vrijheid hebben om dingen na te jagen waarvan wij vinden dat ze belangrijk zijn in het leven. We can ask the question what is meaningful instead of just trying to meet the hunger in one's body. En we kunnen meer dan alleen voorzien in de honger die een lichaam heeft, kunnen we de vraag stellen wat is nou echt belangrijk in ons leven? We can pursue what is meaningful in a deeper in the depths of our bones. We kunnen najagen de dingen die van belang zijn, die misschien diep van bij ons van binnen zitten. Whether we find meaningfulness in education. Of we of dat kunnen vinden in opleiding. In work. In het werk. Family and community. In het samen optrekken met mensen en met onze families. But one of the things that I think is perhaps challenging is seeing one's life as connected to a long story. Maar een van de dingen die wij lastiger vinden is dat we naar een leven van iemand kijken en dat we dat zien als onderdeel van een verbonden langer verhaal. The challenge of not just being focused on the short period of my life that I'm going to be living it. De uitdaging dat we niet alleen ons focus leggen op het korte leven dat we eigenlijk hebben. But seeing the days of my life as part of a written story that the Almighty has been writing for thousands of years. Maar dat we ons leven zien als onderdeel van het duizenden jaren durende verhaal dat de Almachtige aan het schrijven is. And if that is true, that we have a role to play in the days to come, not just right now, but also the future. En dan ook de uitdaging dat het waar is dat wij een rol spelen, niet alleen vandaag de dag, maar als onderdeel van het verhaal voor de toekomst. It's the difference between seeing the present moment. Het is het verschil tussen het heden zien. As mundane and just about me. Als het gewone en hetgeen wat vooral over mij gaat. And see the present moment as also a sacred moment. En tegelijk dat moment van nu zien als een heilig moment. Where my life can be part of something truly beautiful. Waar mijn leven onderdeel is van iets wezenlijks en van iets heel moois. So that my future can also be a sacred future. Zodat mijn toekomst ook op die manier een heilige toekomst is. But if I can't see that sacred future, how can I pursue it? Maar als ik die heilige toekomst niet kan zien, hoe zou ik daar dan ooit naartoe kunnen gaan leven? So to do so, it's very helpful and very necessary to look into the past. Maar om dat te doen is het gezond. Het is behulpzaam en nodig ook om naar het verleden te kijken. But once again to see the past in a very specific way. Maar wel om op een bepaalde manier naar het verleden te and kijken. That's a real challenge in our day and age. En dat is vandaag de dag een grote uitdaging. In our society there is a lot of people who like to rewrite the past and we feel that in Israel a very big way. En in onze maatschappij en ook specifiek bij ons in Israël is het is er een grote verlangen van veel mensen om de geschiedenis te herschrijven. So how to look at the past is very helpful to see it as a sacred story, a sacred past. En het is heel belangrijk dus om als we kijken naar het verleden dat we het zien als een heilig bijzonder verhaal. And so I'd like to do that a little bit together. En vandaag wil ik dat graag een beetje samen doen. And I want to do so from the book of Deuteronomy. En ik wil dat graag doen uit het boek Deuteronomium. The fifth book of Moses. Vijfde boek van Mozes. In chapter 30. In hoofdstuk 30. And I'd like to do so with well, first of all, I'd like to just set a little bit of a context. En ik wil graag een klein beetje context schetsen. All right, God is speaking to the people of Israel. Hier spreekt God tegen het volk van Israël. All right, and he is speaking to them after they had been slaves for over 400 years. En hij spreekt hier tegen ze en je moet je realiseren dat ze meer dan 400 jaar lang slaven zijn geweest. And more than that, they'd been wandering in a dry desert for 40 years. En nog eens hadden ze 40 jaar lang in een droge woestijn geleefd. Now, I live in the desert. I love it. En ik leef in de woestijn. Ik hou daarvan. You're very welcome to come and see the desert through my eyes. Je bent heel welkom om een keer te komen en de woestijn door mijn ogen te zien. But if you don't have a guide in the desert, you might want to run away from the desert as quickly as possible. Als je geen gids hebt in de woestijn, dan zou het beter zijn om maar niet in de woestijn te gaan rondwandelen. Because it's full of it's hard, it's rocks, it's dust, it's sun, it's death. En want het is vol stenen, zand en zon en droogte en dood. And there is no coffee. Er is geen koffie.
It's hard to find water too. Het is moeilijk om water te vinden. And so the desert is a place of death if you don't have a guide. Dus de woestijn is zonder gids voornamelijk een plaats van dood. And so this has been the existence of a generation born into the desert. En je moet je voorstellen dat hier een generatie was die geboren is in de woestijn. Hearing about a land that is green. En ze hoorden over een land dat groen is. A land that has water. Een land dat water heeft. A land where there is trees and they can just take your hand and you can take food from the trees. Oh, wow. En waar er bomen staan die vruchten dragen en dat je gewoon een vrucht kan pakken uit zo'n boom. A land that's beautiful. Een land dat hartstikke mooi is. And so the people are ready to enter into their sacred future that God had promised to them. That they'd heard about the whole life, but haven't seen. En het is, ze hebben dus een hele leven lang gehoord over die toekomst. Maar toch, ze waren klaar voor, maar ze hadden het nog nooit in het echt gezien. And then, but first, God wants to talk to them before he brings them into the land of promise. Maar eerst wil God tot ze spreken voordat hij ze het beloofde land inbrengt. And what do you think that God would speak to this generation before bringing this generation of Israel into the promised land? Wat denk je dat God zegt tegen zo'n volk in deze context voordat ze het beloofde land ingeleid worden? You're gonna have a wonderful time. Je gaat het hartstikke mooi vinden. Life is gonna be good. Het leven zal mooi zijn. Well, that's what I would like to hear. Dat wil je waarschijnlijk graag horen. Instead, Deuteronomy 30. Maar in plaats daarvan staat in Deuteronomium 30. A different message. Een andere boodschap. And I'm trying to open my Bible. En ondertussen probeer ik deze open te krijgen. He's telling the people that you're going to enter the land and you're not going to be faithful to me. Hij zegt daar, in plaats van die dingen, zegt hij, jullie zullen het beloofde land binnentrekken en jullie zullen uiteindelijk mij ontrouw worden. You're going to abandon justice. Jullie zullen rechtvaardigheid loslaten. And when you abandon justice in your courts, en als je rechtvaardigheid in je eigen binnenhoven loslaat, then the framework, the fabric of your society will start to it will disintegrate. Oh, you're so good. Oh, thank you. God bless and dan zal de sorry the when you abandon justice in your courts, the fabric of your society will start to dissolve. En op het moment dat je die rechtvaardigheid overal loslaat, dan zul je zien dat datgene waaruit de maatschappij opgebouwd is, dat begint uit elkaar te vallen. And they will start to be violent in your society. En dan zul je zien dat er geweld begint te komen in je maatschappij. And everything's gonna, well, en dat allerlei dingen uit elkaar gaan vallen. And because of this, I'm going to take you away from the land. You're not going to be worthy of living in this land. En om die reden zal ik jullie uiteindelijk ook weer weghalen uit dat land, want je bent het niet meer waard om daarin te leven. And I'm going to scatter you all across the world. En ik zal jullie over de hele wereld uitspreiden. Oh, thank you, God. Nou, dank u, God. Maybe just leave me in Egypt. Misschien had u me there. Dan beter in Egypte kunnen laten. Was right. It's a great okay. Motivational speech, right? Het is niet echt een heel erg inspirerend verhaal. Oh, wow. So wise is he, because he's looking into their deep future. Want wat God hier doet, is dat hij naar hun verre toekomst kijkt. So that they can know that there is an author of history. That when things come upon them, zodat ze zich realiseren, er is een auteur van in de geschiedenis. En als deze dingen hun dan overkomen, there's gonna be a purpose. Dan kunnen ze zien dat er een bestemming in there's ligt. Gonna be a reason. En dat er een reden is voor die dingen. And what is that reason? Wat is die reden? Well, he says in verse 1. Hier zegt hij in vers 1. V'hayaki yavo elecha. And it will be that when all of these things, the blessings and the curses come upon you. Er staat er, en het zal zijn als in al deze dingen dat de zegen en de vloek op je komt. That I am going to return you, restore you. En dat is dat ik daarna zal ik jullie weer terugbrengen en herstellen. Meaning that you're going to experience great hardship and you're going to also experience great blessing. Oftewel, je zult het heel moeilijk gaan krijgen, maar je zult ook hele grote zegen meemaken. Thank you, God, for the blessing. I'll take that. Dank u, God, voor die zegen. Die wil ik wel ontvangen. You can keep the hardship for yourself. U mag die moeilijkheden bij u houden. All right, but no, he wants us to understand that it's necessary. Maar God wil hier dat we ons realiseren dat het nodig is. Because the way in which he finds his people, want de manier waarop hij zijn mensen hier ziet, is different for each individual. Dat is voor ieder van ons anders. And by the way, that's an important perspective. En dat is een belangrijk perspectief. That you are here and I am here not because we have sought after God, but rather because God has sought after us. De reden dat wij hier zijn is niet omdat wij op zoek zijn gegaan naar God, maar allereerst omdat God op zoek is gegaan naar ons. That our Father has been in pursuit of us, his people. Dat onze Vader in de hemel achter ons aan is gegaan om ons als zijn volk te zoeken. And he found us, and that's why we're here together. Hij heeft ons gevonden en dat is de reden dat wij hier vandaag de dag but zijn. The personal story as to how he found us can either be through great hardship or great blessing. It doesn't matter, either way. Ieder van ons verhaal is anders en misschien is het gegaan door moeilijkheden en misschien is het gegaan door grote zegen. Dat kan allebei. And then he promises that he will restore us. En hij belooft ons dat hij ons zal herstellen. Now,
For people of Israel today, for myself, this is quite significant. En vandaag de dag voor mijzelf en voor ons als Joden is het best bijzonder. Right, I'm coming from Israel. Ik kom uit Israël. I grew up in Jerusalem. Ik ben in Jeruzalem opgegroeid. I wasn't born there. Ik ben daar niet geboren. I was born far, far away. Ik ben ver weg geboren. At the ends of the world. Aan het uiteinde van de wereld. What a land where there is great hardship and great blessing. In een land waar veel zegen en veel moeilijkheden zijn. In the free world of the United States. In de Verenigde Staten, that's de vrije wereld. Born. Daar ben ik geboren. And in the United States there is some 6 million Jewish people. En in de Verenigde Staten wonen ongeveer 6 miljoen Joodse mensen. And many of those people don't identify as Jewish people. It's not important to them. En veel van hen identificeren zichzelf niet als Joodse mensen. Voor hen maakt dat niet zo uit. Why? Because the history of the Jews has been that of trauma. Omdat de geschiedenis van de Joden over het algemeen heel veel drama heeft bevat. For whatever reason people like to hate us simply because we're Jews. Om wat voor reden mensen ook haten, omdat we Joods zijn. If you are wealthy and prosperous, are you damned Jew. Als jij voorspoedig leeft, dan jij stomme Jood. People are jealous. Mensen zijn jaloers. If they are impoverished and hungry. Als ze honger lijden of armoede. You deserve it because, well, dan is het ja, maar dat verdien je omdat dus de vloek. So when you live like that, we find this kind of experience in people's eyes. You don't really want to be a Jew. Dus als je op deze manier door het leven gaat, dan zul je zien dat veel mensen niet per se Joods willen zijn. And well, then to open this ancient text that's written some thousands of years ago, 3,400 years ago. En als je dan deze oude teksten weer bijpakt, 3,400 jaar geleden geschreven. And we read that we're going to be scattered across the world, and God's going to restore us. En dan lezen we dat we over de hele wereld uitgespreid zullen worden, maar ook dat God weer herstel zal geven. But the first restoration is profound. Maar het eerste herstel is heel, heel duidelijk. V'hashivota el levavecha, and I will restore you to your own heart. Ik zal jullie herstellen naar jullie eigen hart. I'm going to bring you back to yourself. Ik zal jullie terugbrengen naar jezelf. And heart in the Jewish mind, in the Hebrew mind, means your mind, your thinking. En je hart in het Joods betekent jouw denken en jij van binnen. Meaning that you can be exiled from your own life. Dat betekent dat je als het ware verbannen kunt zijn vanuit je eigen leven. And the purpose of God is to bring you back to who you are. En de bedoeling van God is dat hij jou zal terugbrengen naar wie jij werkelijk bent. Now I believe that these words are spoken to Israel as a pattern of truth for all humanity. En ik geloof dat deze woorden aan Israël geschreven zijn, gesproken tot het volk, die geldt als een patroon dat voor ieder van ons relevant because is. Because now these words are translated into all languages for all peoples to read and be inspired. Want al deze woorden zijn uiteindelijk vertaald in vrijwel alle talen en die zijn voor ons allemaal om te lezen en om te geïnspireerd te raken. That the restorations of God, dat de herstel van God, are done through hardship and through blessing. Dat gebeurt zowel door moeilijkheden als door zegen heen. That are patterned to bring us back to our truth. Dat zijn patronen die ons terugbrengen naar onze eigen what is my purpose? Who wat am is mijn bestemming? Truly? Wie ben ik waarlijk? Not who have I been living until this moment. Niet but wie ben ik geweest? Hoe heb ik geleefd tot nu toe? What is the sacred future that God has birthed me for? Maar wat is die heilige toekomst waarvoor God mij gemaakt heeft? And so, amongst all the nations that I, God, have scattered you out to, I will restore you to yourself. En dus wat hier staat over al die landen waarin ik u uitgespreid heb, ik zal u weer terugbrengen en herstellen, terugbrengen naar mijzelf. But then verse 2. En dan vers 2. Says Veshavta ad Adonai Elohecha, and you returned all the way back to until the Lord your God. En dan staat er de vers 2 en u bent weer teruggekeerd helemaal terug naar de Heer uw God. It's a profound statement. I will return you until. En dat is een heel sterk punt wat de Bijbel hier schrijft. Ik zal u terugbrengen tot dat. Meaning it's a journey. Oftewel, het is een reis. Het is een proces. But the destination of that is to the Lord God himself. Maar de bestemming is uiteindelijk naar de Heer God zelf terug. The purpose is for a restoration of a reconciliation between God and his people. De bedoeling is dat God weer een herstel wil, een verzoening zelfs tussen God en zijn volk. And so therefore this is the Jewish concept of repentance. En dat is ook het Joodse concept van bekering. That repentance is not to turn to God as something that is new in life. Het is niet dat we ons keren naar God alsof God dan op dat moment nieuw is in ons even leven. Even if we think that this is something new, that to believe in God is something new. To believe in Jesus is new. Ook als het misschien nieuw dat wij in God geloven, dat wij in Jezus geloven, voor ons idee. Now for us it's like this, it's a bit more special in that it is a returning. Maar eigenlijk is het voor ons nog specialer. Het is het terugkeren. Meaning God is our home. Oftewel God is ons thuis.
Yeshua, Jesus, he's our family. Jezus is onze familie. And we've walked away from this family. En we've left this home. Wij zijn het huis uitgelopen. We hebben de familie achter ons gelaten. Until we heard a voice and we stopped walking away. Totdat wij die stem hebben gehoord. En we draaien ons terug. And it is God who is turning us around to bring us back home. En het is alsof God dan ons omkeert en ons weer terugbrengt naar huis. That he's going to return us all the way back to the Lord himself. Helemaal terug naar God zelf. And what's that going to look like? En hoe ziet het eruit? We're going to hear in his voice. We shamata bekolo. We zullen luisteren in zijn stem. That you are going to often translated as obey, and that's fine, but it's not just obey. In de Bijbel wordt het vaak vertaald met gehoorzamen, maar het is niet alleen gehoorzamen. Those of you who were with us this morning earlier, you remember the same expression we talk about. En net als vanmorgen, degene die de eerste dienst ook hebben meegemaakt, is dezelfde uitdrukking als waar ik toen over had. That what is the concept of obedience? Het concept van gehoorzaamheid. In Hebrew is very specific. In het Hebreeuws is heel specifiek. It is literally to hear. Het betekent letterlijk om te horen. Which implies that if you're not doing what you're told, it's because you haven't heard. Oftewel, als je niet doet wat jou verteld is, dan heb je waarschijnlijk niet gehoord. It may be that you've been told a thousand times, but you haven't heard a word. Misschien heeft men het wel duizend keer tegen jou gezegd, maar je hebt dat niet gehoord. But when you truly hear something, then no one's going to be able to stop you from doing it. Maar wanneer jij iets echt hoort, dan is het niet echt mogelijk voor anderen om jou nog tegen te houden om dat ook echt te doen. But what it is to hear is specifically to hear inside of God's voice. Maar wat hier specifiek genoemd wordt, is om te horen in Gods stem. And this is why it's important to be restored to God before hearing God. En daarom is het belangrijk dat je hersteld wordt naar God voordat je in hem kunt horen. Because we might have a concept as to what should God's voice sound like. Omdat wij misschien een concept hebben van hoe zou Gods stem klinken. And depending on what that is to us, we might not want to hear that. We might not want to hear God's voice. En misschien afhankelijk van hoe jij daarnaar kijkt, wil jij helemaal Gods stem niet horen. And it is a wrong concept perhaps. Dan is dat misschien een verkeerd concept van wat Gods stem eigenlijk is. And so this restoration is a restoration to the truth of God's voice. Dus dit herstel is een herstel terug naar de waarheid van Gods stem. The voice of a longing father. De stem van een verlangende vader. Who has a desire for his children. Die een verlangen heeft voor zijn kinderen. For them to prosper. Dat het goed met ze gaat. For them to inhabit the fullness of life. Dat ze de volheid van het leven zullen ontvangen. Live life to the fullness. Dat ze in alle volheid het leven zullen leven. With all that has in store. That God has written for us. En al die dingen die God heeft opgeschreven en heeft klaar liggen voor ieder van ons. It's a passionate voice. Het is een gepassioneerde stem. It's a good voice that one would like to hear. Het is een goede stem die men graag zou willen horen. It's not so critical. Het is niet zo kritisch. It is a voice of yearning for our own life to be lived. Het is een stem die ernaar verlangt dat wij onze eigen levens leven. And so you will return to the Lord and you will hear his voice. En je zult terugkeren naar God en je zult zijn stem horen. And you will then be restored to all that he is instructing of us for our life. En dan zal hij ook weer herstellen al die dingen die hij ons als opdrachten geeft voor onze levens. But it will be a desire with our whole hearts, our whole beings to respond. Maar dan zal het vanuit ons hele wezen komen dat wij willen reageren. And then the next verse has another restoration. En het volgende vers een volgende herstel. And the Lord God will return your exile. En dan zegt God, de Heer zal uw ballingschap terugkeren. In all the nations that you've been scattered across the world, you will be returned. Vanuit al die plaatsen over de wereld waarin u uitgespreid bent, zal u weer terugkeren. Even if verse 3 and 4, even if you've been exiled to the ends of the earth, I will bring you back from there to this land. Zelfs al is het vanuit de einde van de wereld, ik zal u terugbrengen naar dit land. Now, friends, this is truly unparalleled in history. En dit is bijzonder. Er is nooit iets vergelijkbaars geweest in de geschiedenis. There hasn't been another people group. Er is nooit een ander volk geweest. Scattered across the whole world, literally every land throughout the globe. Dat letterlijk over de hele wereld uitgespreid is. I don't know. Maybe we'll find Jews in Mars too. I don't know. Misschien zijn er wel Joden op Mars. Wie weet? Well, sometimes people think we're so out of the world. Soms denken we wel dat we daar vandaan komen. That was so strange. Een beetje raar zijn. But literally. Maar letterlijk. There hasn't been one land that the Jews have not been scattered to. Er is niet één land in de wereld waar geen Joden terechtgekomen zijn. And still identify as the Jewish people, the people of Israel. En nog steeds zich identificeren als zijnde het volk van Israël. So that if you are in Australia and I'm in the United States, we still see
We are the same people. We are the same family. En zelfs al ben ik opgegroeid in de Verenigde Staten en jij misschien in Australië, wij zien elkaar als familie. We zijn elkaar als Joods. And for God to orchestrate history. En al voor God om die geschiedenis vorm te geven. To begin to bring the Jewish people from exile back to the land of Israel after 2000 years of exile. Om al die mensen na 2000 jaar ballingschap weer terug te brengen naar het land van Israël. Not a couple years. Niet een aantal jaar, maar een aantal duizend jaar. It's impossible. Dat is onmogelijk. And he told us that it would happen even before the first time we came into the land. En zelfs vertelde God het al dat het zou gaan gebeuren nog voordat we het beloofde land in gingen. 3400 years ago God spoke these words. 3400 jaar geleden zijn deze woorden gesproken. And within the past 100 years he has been fulfilling it. En in de afgelopen 100 jaar is dit begonnen met een vervulling te komen. It's a very personal story. Het is een heel persoonlijk verhaal. It's my story. Het is mijn verhaal. Because I was not born in the land. I was born far away. Want ik ben ver weg geboren. And I didn't choose to come back to the land. En ik heb niet gekozen om terug te komen naar het land. Ik was maar 6 jaar oud. And God moved my family from far away, from the ends of the earth, to the land of Israel. En God heeft mijn familie teruggebracht van de uiteinden van de aarde naar het land van Israël. But that experience is expressed here in verse 3 as a compassion from God. Maar die ervaring, dat wat daar gebeurde, wordt hier uitgelegd als een compassie van God. And the word for compassion in Hebrew is also quite beautiful. En dat woord in het Hebreeuws is eigenlijk heel erg mooi. Literally, it is the word. It comes from the word for the womb of a mother who's given birth. Het betekent letterlijk dat het komt voort uit de baarmoeder van een moeder die geboorte wil geven. I see some people are mothers here. Any mothers? Zijn hier wat moeders? Quite a few. Best wel wat. Praise God. Dank God. What attitude do you have towards your baby? Wat voor houding heb jij naar jouw baby? And I don't mean all the sleepless nights. En dat bedoel ik niet de slapeloze nachten. And the endless crying. Of the endless het huilen of al die dingen. I mean that through all that trauma of being a mother. Maar ik bedoel los van al die lastige momenten van moeder zijn. You will still protect that baby. Zal je nog steeds jouw baby beschermen, ongeacht wat. You will still do anything and everything. En je zult wat dan ook doen. All right, so this is the word for compassion in Hebrew that God brings us into his own womb. Dus er is een woord voor compassie in het Hebreeuws dat staat dat God ons of mensen als het ware in zijn eigen baarmoeder brengt. And provide and protect. En ze voorziet en beschermt. And so to be brought into the compassion of God. Dus om ze te brengen in de compassie van God. Implies a rebirthing. Dat is als het ware alsof je opnieuw geboren wordt. That will be brought back from the ends of the earth and brought back into God's womb to birth us into a new life. Alsof we vanuit de hele heel de aarde weer teruggebracht worden naar Hem en opnieuw geboorte krijgen. This should be familiar. It should be very familiar to Christian people. En dit zou voor christenen iets heel herkenbaars moeten zijn. This is the beginning of the concept of being born again. Want hier is het concept van opnieuw geboren worden wordt hier eigenlijk geïntroduceerd. How strange is that? Is it possible for a grown man to enter into the womb once again? Hoe bizar is dat voor een volwassen man om weer opnieuw een baarmoeder in te gaan? So ridiculous. Maar is niet zo. Doe niet zo stom. Is it possible to restore a people from the ends of the earth? Is het mogelijk om mensen vanuit de hele aarde weer terug te brengen? If it's possible, maar als het mogelijk is, then there is a God in heaven. Dan is er een God in de hemel. Because otherwise I shouldn't be here. Want anders zou ik hier niet zijn en jij ook niet. Okay, this is something truly tremendous. En dit is iets bijzonders. Dan kun je zien dat er een God is. And so when you're going to be reborn, en als je opnieuw geboren wordt, particularly for Jewish people, unfortunately, particularly for Jewish boys, specifiek voor Joodse jongens, when you're going to be a boy being born, something wonderfully difficult is going to happen to you. Als er iets, als je als jongetje geboren wordt, dan gaat er iets bijzonder moeilijks staat jou te wachten. One of the reasons why you might say, thank God for making me a woman. Een van de redenen waarom jij misschien denkt, dank God dat ik een vrouw ben. Because on the eighth day of our life, we get a snip snip. Want op de achtste dag van ons leven komt er een schaartje. Yeah, and you don't choose to have that done to you. En daar heb jij weinig over te zeggen wat er dan gaat gebeuren. And just like you don't choose what father you're going to be born to. Net zoals dat jij niet kan kiezen wie jouw vader zal zijn. And that snip snip brings you into a covenant people. En die schaar en de handeling dat zorgt ervoor dat jij in een verbond komt met God. It brings you into a covenant history. In een verbond en dan kom je terecht in een geschiedenis van verbond waar jij niet eens voor hebt kunnen kiezen. And that is what we find happening in this next restoration of God. En dat is wat we in het volgende stuk van God ontdekken. That in verse 5 he'll bring us back to the land of our fathers. En in vers 5 staat dat hij ons zal terugbrengen naar het land van onze vaders. And verse 6
umal, and he will circumcise your heart. En vers 6 staat dat hij zal jouw hart besnijden. The Lord your God will circumcise your heart in the heart of your descendants. In het hart van jouw nageslacht. Is it possible to have your heart circumcised? Is het mogelijk om jouw hart? Wat betekent dat überhaupt dat je hart besneden wordt? I don't know. Ik heb geen idee. But it's going to happen. Maar het gaat gebeuren. And that's really the crazy idea that you can be thinking and living one way and all of a sudden everything changes. En het is eigenlijk een hele concept dat jij op een bepaalde manier kunt leven en denken en van de een op de ander moment verandert alles. The way you saw the world, de manier waarop je naar de wereld keek, dat wordt weggeknipt. The way you saw yourself, that gets cut away. De manier waarop je naar jezelf keek, wordt weggeknipt. And you are filled with a new passion. En je wordt met een nieuwe passie vervuld. You're filled with a new mind. Met een nieuw denken vervuld. A new heart. Met een nieuw hart. A new future. Een nieuwe toekomst. That you can live in the present. En je kunt leven in het heden. Is it possible to, for one's life to be changed? Is het mogelijk om op zo'n manier in één keer te veranderen? Well, I can't do it myself. Just like I didn't choose that snip when I was 8 days old. En we kunnen dat niet kiezen. Net zo goed als dat we die besnijdenis niet zelf kunnen kiezen. But the covenant that we have been brought into, that has been made in the blood of Messiah, the blood of Yeshua. Maar het verbond waarin wij waar wij in zijn gegaan is door het bloed van Jezus bekrachtigd. Is a covenant of the circumcision of the heart. Dat is het is een verbond van de besnijdenis van ons hart. And that is promised right here. En dat wordt hier al Israel even enters the land. Dat wordt hier al beloofd zelfs voordat het volk het beloofde land inging. That God will do it. Dat God het zou doen. That he will not just reborn us, but rebirth us. Niet alleen dat hij ons opnieuw geboren zou laten worden. But he's going to change our hearts. Maar dat hij ons hart zou veranderen. From stone, van steen to living flesh. Naar levend vlees. And that is of tremendous importance. En dat is van grote betekenis. Because when you experience life as only hardship and when you inherit a memory of hatred, people hating you all the time. Want wanneer jij opgroeit met en je erft een gedachte dat je gehaat wordt. And you have a survival mindset. En je hebt een soort overlevingsmentaliteit. And it becomes very hard. Dan wordt het heel moeilijk. How can you revive yourself? It's not possible. Hoe kun je jezelf dan in één keer veranderen, een nieuw tot leven brengen? Dat is niet mogelijk. But this is what God has in store for his people. Maar dit is wat God voor zijn mensen heeft. That we can be alive once again. We can become a new birth person. En dat is dat wij opnieuw tot leven kunnen komen als een nieuw geboren persoon. What is it like to be born once again? En wat is het om opnieuw geboren te worden? Everything that you saw before, you haven't seen. You see everything for the first time. Het is als dat je eigenlijk als je opnieuw geboren bent, alles, je ziet alles. Voor de eerste keer. The light shining through the trees, it's for the first time. Het licht dat door de bomen schijnt, het is voor de eerste keer. The light glistening on the water is for the first time. Het licht dat glittert op het water voor de eerste keer. Jumping in the mud for the first time. Voor de eerste keer in de modder springen. Just as a child would delight in life and pursue the rediscovery of life. Net als een kind dat geniet van de dingen van het leven, is het alsof je het leven opnieuw ontdekt. Filled with curiosity of vol met nieuwsgierigheid. What is possible? En wat de vraag, wat is er allemaal mogelijk? To live anew. En het is alsof je opnieuw leeft. This is to be born anew. Het is alsof je opnieuw geboren bent. And this is something that God has done and is going to continue to do. En het is iets dat God heeft gedaan en waar hij opnieuw mee bezig zal zijn en dat mee bezig zal blijven. Now, since the restoration of Israel to the land of Israel. En sinds het herstel van het volk van Israël in het land van Israël. Coming at the context of the Second World War in Europe, something that people here are very familiar. En in de context van de Tweede Wereldoorlog, iets waar wij in Europa veel van weten. I understand that people here in Holland suffered tremendously during the war. En ik heb begrepen dat mensen hier in Nederland enorm hebben geleden in die tijd van de oorlog. It's a shared knowledge of suffering. Het is een gedeelde herkenning van lijden. That's something that the new generation needs to also remember. Iets wat de nieuwe generatie zich ook moet herinneren. Of what it is to be part of a people. Om wat het is om deel te zijn van een volk. And that since the restoration of people of the Jewish people to the land since the days of the Second World War. En sinds de dagen van de Tweede Wereldoorlog en de dagen van het herstel van het volk van God in hun land. More Jewish people have been turning to God than any other period in history. Zijn er meer mensen teruggekomen bij God dan ooit tevoren? More Jewish people have been turning to Yeshua as the Messiah than any other period in history. Zijn er meer Joodse mensen teruggekeerd naar Jezus als Messias dan ooit daarvoor in de geschiedenis? This restoration
is profound. Dit herstel is gigantisch. Because what will be the effect? Want wat zal het effect daarvan zijn? The fact that we are sitting here together. Het feit dat wij hier vandaag zitten. You can trace it back to the works of one man. Je kunt dat terug traceren naar het werk van één man. One Jewish man. Een Joodse man. From the tribe of Benjamin. Uit de stam van Benjamin. Remember Paul? Ken je Paulus nog? Sent from Israel through the Roman Empire. Die vanuit Israël het Romeinse Rijk ingestuurd was. Turning the empire upside down. Hij zette het Rijk op zijn kop met zijn boodschap. Of the Messiah who brought forth a message of restoration that through his blood all would be redeemed. Dat iedereen de boodschap dat iedereen door Jezus bloed hersteld en bevrijd kon worden. And he talks about this in his own writings in Romans chapters 9, 10, 11. In de Romeinen 19 en 11 en al die andere plekken schrijft hij hierover. That if the rejection of the Jewish people of their own Jewish Messiah resulted with the salvation amongst the Gentiles. En als door het afwijzen van het Joodse volk van hun Messias werden uiteindelijk de heidenen gered. If salvation has come to the nations. Als de redding gekomen is in al die andere landen. And the Roman world is turned upside down. En de Romeinse wereld op zijn kop stond. And here in Holland there are so many now. En hier zelfs hier in Nederland zijn zoveel. And across Europe, yes, there's a lot of problems in Europe, but there is a glimmer of hope. En ja, er zijn veel problemen in Europa, maar er is nog steeds hoop. Well, if one man can do so much, what would it be like if a whole nation rises up? En wat dan als één man zoveel voor elkaar kon krijgen? Wat als er een heel land kan opstaan? Finding meaning not just in their own life, but in the service of others. Een land dat niet alleen in hun eigen leven een betekenis heeft gevonden, maar in het dienen van anderen. A whole nation of people who find their lives connected to a deep story, a long story. Een heel land dat hun levens geconnect ziet als onderdeel van een gigantisch verhaal. Paul says, what will it be like? Paulus zegt, wat zal dat dan zijn? It will be like resurrection from the dead amongst all the nations. Het zal zijn alsof het land opstaat uit de dood in al die landen. So the fact that these restorations is happening in our day and we don't even realize that it's happening. En we realiseren ons niet zo goed dat het allemaal gebeurt, maar dit herstel vindt allemaal plaats vandaag. No one is involved in the work of God in restoring the people of Israel. Niemand is betrokken in het werk van God en in het herstel van zijn volk. It is the work of God to bring life to all the nations. Maar het is Gods werk om leven te brengen in alle landen. A life that is of a heart that is circumcised. Het is het leven van een hart dat besneden is. And that you will see your life in a very new way. En dat jij op een heel nieuwe manier naar jouw eigen leven kijkt. You will live your life in a very new way. Dat je op een heel nieuwe manier jouw leven leeft. And you will identify yourself in a very new way. En je zult jezelf identificeren op een heel nieuwe manier. Now, I'd like to turn a little bit further in this passage in the last few minutes. In de laatste minuten wil ik nog wat verder lezen uit deze tekst. In that this restoration of Israel is a restoration to God's word. En dat het herstel van Israël is het herstel terug naar Gods woord. And his word en zijn woord is going to be that by which God's people will live by. En dat zijn woord wordt datgene dat zijn mensen volgen om mee te leven. And he says to the people in verse 11. En hij zegt tegen de mensen in vers 11. That this word, this instruction that I'm giving you today. Dat is dat dit woord en deze instructie dat ik je vandaag de dag geef. What is that instruction? An instruction of how to love your neighbor as yourself. Wat is die instructie dat je buurman kan houden zoals je van jezelf houdt. An instruction as to how to serve in each other, how to be devoted to one another. Het is hoe jij toegewijd kan zijn en elkaar kan dienen. He says it's not going to be difficult for you. Hij zegt het zal niet moeilijk voor je zijn. It's not going to be a surprise for when you live it. Het zal niet een verrassing zijn als je dat leeft. It's not up in the heavens that you have to send somebody up to bring it down to you or beyond the sea to bring it over to you. Het is als het in de hemel, ik zal het naar je brengen of aan de overkant van de zee, ik zal het naar je toe brengen. No, it is going to be very near to you in verse 14. Of nee, het is niet zo dat het zo ver weg is, maar juist dat het zo dichtbij is. For the word is very near to you. It is in your mouth and it is in your heart. Want het woord ligt heel dicht bij je. Het ligt in je mond en het is in je hart. In order to do it. Om dat te kunnen doen. Now, Paul once again he draws on this passage. En opnieuw Paulus die schrijft hierover door. In chapter 10 of the letter to the Romans. In Romeinen 10. And he quotes this passage. En hij citeert dit stuk. As he's talking to the Romans, not Zo, to the hij Jews, schrijft to aan the de Romans. Romeinen, niet aan de Joden, maar aan de Romeinen. And he's like, what is it being described here? En hij zegt, wat wordt hier beschreven? Is Yeshua himself, Jezus himself. Dat is dat hier Jezus zelf. That he is not beyond the sea, that you have to send somebody to bring him to you. Jezus zelf, het is niet dat Jezus zo ver weg is dat we iemand hem moeten gaan halen. It's not up in the heavens that you have to bring him down. Het is niet dat hij in de hemel is en dat hij naar beneden moet komen. No, he is inside of you. Nee, hij schrijft, Jezus is in jou. That he is the living word that is within you. Hij is het levende woord dat in ons is.
And so you don't have to go far away to find him. No, where do you look to? Dus je hoeft niet ver weg op zoek te gaan naar hem, maar nee, waar kijk je naar? It is near you. Dichtbij. And as you look into the written word as a mirror. En als je kijkt naar het geschreven woord als een spiegel. What would you see? Wat zie je dan? You are to see a reflection of Messiah in you. Of Yeshua, Jesus inside of you. Je ziet dan een reflectie van de Messias, van Jezus in jou. And that your new identity as one who is alive in him. En jouw nieuwe identiteit als iets dat leeft in jou. And that you, when you're looking into the mirror. En als je in die spiegel kijkt. How strange would it be that you would turn away and forget what you look like? Hoe gek zou het zijn als jij in de spiegel kijkt en daarna vergeet je hoe je eruit ziet? That's what it looks like when I look into the scriptures and I don't live what I read. Maar toch is het zo, dat is wat er gebeurt als je naar de Bijbelteksten kijkt, maar je leeft niet naar wat je leest. Because what is described is my new identity of a circumcised heart. Want wat ik lees is mijn nieuwe identiteit van mijn besneden hart. And on which the word of God is inscribed. En waarin het woord van God gegraveerd is. So next time that you're looking into the mirror. Dus de volgende keer dat je in de spiegel kijkt. This is the question of what do you see. Dit is de vraag aan jou. Wat zie jij? And how do you see your life? En hoe zie je jouw leven? Is it just yourself? Is het alleen maar dat je kijkt naar jezelf? Or is there a much bigger story that you are prepared for the living? Of kijk jij naar een veel groter verhaal waarvoor jij bereid bent om daar deel van uit te maken? And so Abba, I ask for all of us. Dus ik vraag eigenlijk ieder van ons. That you will instill within our hearts a heart of gratitude. Dat u hier in onze harten een hart van dankbaarheid legt. A heart of grace that we have received such grace. Een hart van genade uit dankbaarheid dat we dit hebben mogen ontvangen. That you we will guide us to look into the mirror and see the reflection of your face in us. Dat u ons leidt en dat als we in uw woord de reflectie zien van uw gezicht in ons. To know that you dwell within us. Your glory is found within us. Weten dat uw glorie gevonden is in ons. And as we live by that glory. En als we leven vanuit die glorie. We participate in the story of the restoration that you have for all humanity. Dan maken wij allemaal deel uit van het verhaal van het herstel van de hele mensheid. And that we can find meaning in participating in the work of your restoration. En dat we allemaal betekenis kunnen vinden om deel uit te maken van het werk van het herstel van de mensheid. And so we express our gratitude. En daarom danken we u. For you making your dwelling presence in us. Omdat u uw aanwezigheid in ons hebt gebracht. And in Messiah, we celebrate your salvation. En in de Messias vieren wij uw redding.